Ben jij graag flexibel? Met losse rijlessen van Wolf Rijbewijsshop betaal je per les en bepaal je zelf wanneer je lest. Bij je eerste rijles krijg je een instructiewijzer waarin je voorafgaand aan je rijles alle examenonderdelen al kunt lezen en bestuderen. In een persoonlijk lesrapport worden jouw vorderingen bijgehouden, zodat je altijd op de hoogte bent van jouw kennis en kunde. Je kunt gelijk beginnen bij jou in de buurt. Schrijf je direct in.